Hey, lieve vriend. Vandaag wil ik jullie wat meedelen. En dat gaat waar over de Bijbel. Wat zegt de Bijbel te ons? En wat zeggen de mensen te ons? Vandaag wil ik jullie een twee beetje meedelen. Wat je geloof verlang en dat met zo'n toestand zei dat is niet erg. Dat wil je ons mensen niet zeggen. We willen zo vasthouden aan dat wat we mal geloofd hebben, ja. En dan gaan we zich over Tungen reden. Wat is werkelijk Tungen reden? Wat diep hast du toen aangekeken? Ja, hier dat mensen zeggen diepen. Kijk, die hebben zo wie toen aangekeken. Wat meint dat woord diepen? Ja, dat is goed, want mensen zo wie toen aangekeken. Wat meint dat woord Tungen? Van wie komt dat her? Zo wie weet dat eerst einmal, wie bist an je Spraak? Wat is passiert? Laat dat weer mij spreken. Wie wordt dat gezegd eraf? Wie vangt dat aan? Dat is wichtig dat we door met die banaan kijken. Wenn we zeggen van de eerste dag dat zo erg op twee zijden. Soms zeggen Tungen dat zo boezig Breslee. En de nächste zei, oh, dat is een beetje een spraak. Zo. Wat is op die? Zo, wanneer nu vielleicht gelooft is dat de spraak, wat weet je dan? Oké, en wanneer nu gelooft is dat als vielleicht zo Breslee, wat weet je dat een Tungenrede is? Zo, hij wil gaan dus zelfs checken wat de Bijbel zegt is. Because wie zullen proeven, wie zullen dat overhullen met de Bijbel, als dat stemmen dit met de Bijbel wat we doen. Zo, dat is een beetje een zaak, die mensen vielleicht niet meer willen toestaan dat. Wat reich is, en wat biblisch is. Maar, zo mijn point is nu niet te zeggen wat ik geloof. Mijn point is nu best dat iedereen zal uitvinden, wat is nu werkelijk biblisch. Want mensen doen vaak niks daar tegen, want die zijn vielleicht zo frisch voor Jezus om 4 en die proberen wat dit. Dat is goed, want mensen wat uitproberen dit, maar we moeten dat met de Bijbel overhullen, zo is dat stemmen daar. Weet je, dat is zwaar, om wat los te laten, want we werkelijk wat geloven, dat is zwaar, dat kan ik je zeggen. Maar ik wil een mens zijn wat de toestand is. Dat het aardig is, maar wat hij gelooft, wat niet biblisch is. Oké, mijn wens is dat du was dat met de Bijbel overhullen wat du is en vielleicht hast du ook eens dingen wat niet ganz reich zijn. Gottes Segen.